Mijn naam is Jan van Hoven en ik ben de dirigent van Brazos Sax. Het is eigenlijk begonnen met iets heel onschuldig. En eigenlijk met wat vrienden zijn we begonnen met een klein clubje. En ja, zo zijn we vast blijven repeteren en zo is eigenlijk de bal aan het rollen geraakt. En ja, 30 jaar al een stuk al eigenlijk. De rest is geschiedenis. De rest is geschiedenis, ja. Okay. Zo is dat. Een goede concours-combinatie is volgens mij inspelen met oftewel een mars, oftewel inspelen met een koraal. Dat ze goed warm gezet zijn, dat ze ook elkaar even kunnen wennen aan de akoestiek van de zaal. Dat ze elkaar ook goed horen en aanvoelen, dat ze zien, alles zit goed. En dan een opgelegd werk in combinatie dan met een keuzewerk op maat van het orkest. Ja? En niet te zwaargaande. Zorgen dat er een marge is, een reserve, waarmee dat je de extra capaciteiten van je orkest kan laten naar buiten komen. Het keuzewerk is natuurlijk iets dat speciaal voor ons is geschreven. Dat we al even in de kaft zitten hebben. Nog niet zo heel lang, maar toch een hele boterham. Een heel fantastisch werk, vind ik. Maar ook wel, het opgelegd werk is echt wel de moeite waard, vind ik. Ja, ik vind het wel heel leuk dat zo'n jonge componist, dat ze nog zijn. Ja. En dat er zo terug wat nieuw bloed in onze wereld komt, want onze fanfare-muziek is toch wel heel schaars. Nieuwe muziek dan, en originele dingen. En er is nood aan, heel veel nood. En ik vind het heel goed dat er zoiets geschreven wordt. Het is vooral zeer interessant om dat opgelegd werk nadien te kunnen jureren en te beoordelen. Ik heb ontzettend veel verschillen en interpretaties gehoord, surtout in het kleurgedeelte, het derde gedeelte. Mensen die enorm veel hun tijd namen, mensen die alles gewoon normaal, ritmisch en tempo speelden zoals geschreven, die er iets minder mee deden. Maar het is enorm interessant om te zien wat en hoe het orkest gegroeid is en hoe zij allemaal het stuk massief tot leven gebracht hebben.